toe. Hoi. Doe het toe. Kijk eens hele ding opregeld. Hoi. Kijk eens een vissen. Wat voor vlees heb je nu gepakt? Oh. Gehakt? Dus ik ga ik balletjes maken. Die balletjes heb ik schoen, liggen ook schoenenvriezer. Is niet veel te doen. Ja, maar die is wel wat druk. Het is een tweede lijn. De derde. En nu moest ze de andere nog pakken. Nee? Ja. En hou je erin, hè? En hou je erin. Ja, wat? Ik heb ook mais. En wat hebben we bij de mais? Nee, hoe is mais dan? Kolven. Hoe is mais? Boven hier? Hier is mais. Mais, goed. Wat is mais? Mais. Kneuzer. Dan begint het als eerste zeggen. Wat is het eerste woordje van Luna? Mais kunnen we wel. Maiskneuzer. Soepje van gisteren van Roy. Je moet even lichtje aanmaken, kunnen we het meer zien. Overigens had ik soepje van Roy van gisteren. Ik neem even een kutty. En soms was dat voorspelen.